Voilà, de kippennekken. De pupjes zijn nu 7 weken en 2 dagen. En de kleintjes zijn 5 weken en 4 dagen. Ze hebben heel veel honger, want het is al 9 uur, dus dat is tamelijk laat. Maar toch zijn ze redelijk braaf. Ze moeten natuurlijk stiekem zijn. Goed zo. Nu gaan we zien dat de pupjes transformeren tot ware monstertjes. Hebben jullie honger? Ja, hè? Zo, pupjes. Dat is 4 kilo. Meer dan genoeg. We moeten geen ruzie maken. Kijk, puppies. Puppies, kijk. Ja, dan kun je allemaal rond dezelfde kom. Je wilt er ook wel eentje. Eet maar. Ik zie niet dat er grond. Nu toe niemand. Nee, niemand grond. Nee. Dat is een slimmekes, hè? Wie ben jij? Oké, bijsje. Jij bent slim, hè? Ja, zie je blij, zie je blij. Wat is hier ook? Ja, de groene heeft het ontdekt. Er is nog een plateau. En wie heeft het nog ontdekt? Regenboogje. Iedereen nog steeds braaf. Ik moet de filmpjes van de andere jaren maar eens kijken. Soms dan hangen ze ineen. Oh, een gegrom. De zwarte. Ik had dat kunnen, denk je. Dat is 4 kilo. Ik dacht, ik ga een overschot houden voor de volwassen honden, maar het gaat hier goed binnen. Oké, zwartje en de rode. Oh, die beseft dat er nog genoeg is. De lichtblauwe, die eet heel op zijn gemakske. Njam, njam, njam. Een paarsje, dat is meer een sloeker. Wie zijn hier de sloekers? Bruintje, goeie eter. Ja, de rode, dat is eentje die heel graag eet. En de gele heeft alles wat afgezonderd om op haar gemakje te kunnen eten. Kom, hier is bijna leeg. Oké, ze kunnen meer eten dan ik dacht. Roosje, ja. En de groene. Flink. De rode en de bruine willen hetzelfde stukje. Zo'n flinke pupjes allemaal. Wat zijn jullie flink?
Zo op om te gaan in het eten, dat ze zelf niet meer kijken. Ja, lekker. Mm. Oké, okay, het is dus een groot succes. Ze vinden het super lekker, allemaal. En ze maken geen ruzie. Dat is flink. Zotteke, Bijsje. Ik denk dat die vol zit. Toch nog een beetje. Er is er een gebeten. Oei. Of gestoken door een wesp. Beeldje. Is er gebeurd? Niks. Het is de witte. Het is de witte. Het is zo vreedzaam. Klein en groot samen aan de maaltijd. Dus. De groene heeft iets afgepakt. Van een bruintje. De bruintjes laten ze goed gerust. Njam, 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 njam. Roosje. Er is nog genoeg. De eerste schotel is dus bijna op. Dat is 2 kilo. De tweede hebben ze ook niet veel van gegeten. Er zal nog een beetje over zijn voor de grote. Lauwtje. Ja, ja, dat zijn nog een beetje kleiner. Oh. Ja, zwartje, daar moet je niks van afpakken, een blauwtje. Dat is genoeg. Het is bruintje. Kleintje, blauwtje heeft van Roosje iets afgepakt. Ah, terwijl er toch genoeg licht zou ik denken. Oké, meisje is overboefd. Schattekje, nu komt hij tussen mijn benen liggen. Protje, kies ook maar een stukje. Die wacht levens tot ze weg zijn. Toch niet? Mm.
Ja, kleintje al iets van Bruintje wel afpakken. Is het Bruintje? Oh. Dat is helemaal geen hevige reactie. En allemaal braven. Constateren dat Bruintje heel erg op eten gericht is. Dat is nu de witte die in de buurt aan het eten is. Ja, nu zijn ze alle twee aan het grommen. Bruintje haalt het eten uit de witte zijn mond, terwijl er toch wel genoeg is, hè. Dat is dus wat ik bedoel. Van vlees worden ze.